Moet dat een bepaalde dikte hebben? Ja. Dan moet de water wat erin zit, moet er uitgekookt worden. En dan gaan we het gecontroleerd laten afkoelen. Ja, is dat uw hobby? Ja. Dus je bent fietsenmaker? Ik ben een fietsenmaker niet, maar ik ben een fietsfanaat. Ja, dat wel, hè? Ik heb al heel mijn leven gefietst. Ik heb Ja. zelfs zo'n hoge bief. En dus dit is een beetje om de tijd door te bedrijven, doe ik een beetje mini-fietsjes maken. Kun je nou zien of het een goede temperatuur heeft? Ja, maar dat heb ik gemeten met de suikerthermometer. Je ziet wanneer het goed klinkbaar is. Ja. En dan worden Zeeuwse babbeluten Suikerspek wordt het. suikerspek. Ja. Dit is een echte babbelaars, Zeeuwse babbelaars. Zeeuwse babbeluten, ja. Oh ja, eerst even lollies maken zeker. Eerst even veel lollies maken zeker.